Ja, dit is een naaien. Het lijkt de spiegels erop. Nou gaat u erin de sleutel eruit halen. Ga ik geen sleutel. Mijn naam is Rendert. Ik ben Foppe. Wij zijn gebroeders Douwers uit Brandegem. Ik ga er nooit zo moeilijk te trekken. We hebben vroeger een trekken gewoon de versnelling zit tussen de voeten in. En we hebben een trekken van mijn hele poten. En werden doen we. En dan hebben we een knopje drukken trekken. Nou, dat moest even wel leren een knopje drukken. Maar je dit één keer wint bent, word je nooit weer los aan het trekken gaan. Het is nou snijn. Wat is het voor die voor je? Ja, we hebben wat een rust daar. Ja, Nee, ik gewoon rust, ik gewoon, ja. Maar je bent wel te melken geweest. Ja. Ja, maar dat is ontspanning. En, nou, ik ga er voor de voetbal, die kids, ik ga voor het boordvaren en wij gaan voor de melken. Ja. Maar en hoe zit zo'n die de vier uit dan? Ja, gewoon de rust, we gaan wij. Een bakje om in de auto, we gaan voor de toeren, en we pakken de fiets en dan gaan we de melk op een fiets, weet ik wel wat. Zo. En je begint dan te jaren even een rondje om, is dat? Nee, wij gaan elke kant, dat weet je, ik voor elke dag. Ja. Nee, wij gaan nooit met een blok om in de auto. Nee? Nee. Nee, dan heb je hem er net even een uur of zo. Nee. Dan komen we thuis en dan hebben we die, dat is jongen, daar kan overheen. Nou, dan had je niet op dezelfde kant erin, want dan weet je te min nice. Maar hij hem wel vrienden en zo dan. Ja, dan ben ik kameraden bij die jongen kwam, die ben wel wegboeren en die gaat ook wel het blok om en de bij die jongen kwam en die had een keer per gewoon. Die lijkt me de trekken heel in de sleet of wat dan. Dan bij die weer jongen kwam op de rode weken. Ja, soms zijn wel een trekken daar en dan hoor ze niet en dan hoor je daar niks. Nee, maar Nou, die krijgt wat nice is. Ik ben hier alle dagen aan de gang. Dat is mijn therapie met de handen. Anders dan ken ik niks meer. Nee, hè? Nee. En dat is mijn hobby na te doen, maar mijn ruime. Maar anders, nee. Ik ben ook net een boeklezer, dus dit is mijn hobby. Maar wat maak je dan al? Nou, ik kan babytackets en dit wordt ook een babytackets en ik kan een sjaal maken. Nou, en als dit weer aan die en haar. Nou, dan maak ik me wel wat roze uit vinden. Het is nou een simmer, hè? Maar Ja. zou je hem zelf ook net op vakantie willen? Nee. Ik heb wel vakantie in mijn oor inhuren. Dan ik de materiaal afsteken of wat of in hun verkeer steken. Dat doet mijn broer wel en die laat er wel eens net op. Oh. Ja, en als die keer van mijn materiaal voor ik weer in de verkeerde kant te zullen. Nou, wat had het? Nou, ik kijk bij de zelf zullen. En maar geef hem ik wel eens voor. Nee, we gaan het voor. Ja, dan geven we een die voor. Dan geven we ons een die voor. Dan hebben we een lampenburst af. Net echt even een week op het strand lezen. Nee. Dat is niks. Nee. Ja. Wij maken hen en ik ga er alleen voor. Nee. Nee, dat is het, hè? Maar tigeren dan? Nee, dat jou niet. Ik heb beter wij te jaren gewoon een vriendin onderwijs een keer zie en dan kunnen we dan op vakantie gaan. Je te jaren niet worden, maar ik ben ooit al te jaren in huis eten en weet ik wat en hier en daar om werk. Dus dan had je nut. Wat binnen voor jongens? Papa herinnert met allebei met de handen te doen. Want ik ben geen leerders. Nee. Nou ja, dat kent toch? Ja, ze ben helemaal geen leerders. Maar ze hadden, ja, die hollen, wat ze show, ik heb met die trekker. Nou, dat vinden ze mooi. Maar en luisteren de jongens nog wel goed naar mem? Oh, dat gaat wel hier. Soms wel en soms weer niet. Ach, dat is heel ongelijk. Ja. Ja.
Nou ja, je moet zeker wel eten. Dus ben ik, als die leeftijd ook, kan ze net keren. Want jouw man is betiert verstoorn. Maar Ja. hoe is dat dan om samen met 2 jongens op de... die zijn nog jong. Om ze helemaal op te voeden alleen nog. Nou ja, ik ga het echt wel erop, maar en ze kan niet squallen. Dus dan hier ik wel wat werk. En ik heb een hele goede boerenhulp en die helpt mij wel. En de boer wint er wel. Als er wat wie. Ja. Ik kon alles wel gauw voortdoen, maar dan wie mijn werk ook aan de kant. Dan hier ik niks. Nee. En ik moest ook nog wat bezig blijven. De kinderen wel bij zitten gaan. En dat is nou extra. Je kunt wel bij zitten gaan, maar dat jouwt niks meer. Ja, ik ben jochen hier. Ik heb huis wel wat kennen, dit en dat. Wat weer het voor man? Dus hij is een heel harde man, wel wat. Ja. En hoe is dat dan, Saar? Dat je te keren met mem wen je en geen heid? Nou ja, goed, het wen je blijft wel om dit en dat. Door tijd heen. Ja. Dat is wel een beetje vreemd, maar mijn oorkameraad hou je een huid, maar kleden, het wen je blijft wel om. Maar ik ben ouder dan mijn huis, dus hij is zo'n 3 en ik ben al 41. En dat is wel heel anders. Ik zei hier, ik ben al 38, dus ja. Ja. Wist er nog wat van die tijd? Ja, Ja? ja, kleren, het leven gaat weer verder. Ja. En wie kunnen we bestaan, dan blijven we extra wat steeds, zei ik altijd. Je moet zelf vooruit roeien en ja, zelf wat van maatjes, zei ik altijd. Ja. Ja, want hij is nog wel wat dingen opstutsen van heid. Ja, ik leer, die wie hekken komen en je komen en mij graag maar zo'n melk en dan zie je net een kwartier na heel lang werk aan mijn werk dingen is. Dus ja, dan daar je nooit gelijk bij een boer. Dan moet je op kantoarbaan gaan of naar een temmenbouwbedrijf. Die houden medisch om 4 uur op en wij gaan gewoon trouwens wat echt serieus werk dingen is. Met er nog wel varkens erin? Ja. Nee. Snijden krijg je wat ik gebak. Bij de bakerwijn krijg je altijd van de houden prijs. Ja. Dan kun je het net kwijt, dan kun je wijzen van de helft te gaan. Ja, dat heb ik niks. Nee, wat een feest. Ja, daar ben ik op gewend, ja. Ja, nog jaren bij de baker. Ik doe het nog hoor, ik ga nog wat horen. Maar je snijdt dan zo dat je hem alles even terugnemen? Of even... Ja. Wat wil je met mij maken en wat nice in je veld is. Ja. Ja. En anders komt gewoon hier wel en dan vertel je wel nice. Als je wel nice weet. Ja. Ja. Nou ja, dat ben ik even niet aan de weven. Ja? Ja. Die boer is apart en ik ben apart. Als je hier bij wat een paar zo, dan gelijk waar dat is ik gauw links en rechts, zei ik al.